Hey, de parachute gaat naar die... Oh ja, nou al. Ja, hij gaat nou al. Sure. Oh, dit moet goed, Dit had ik gehoord. Oh, dit moet goed, Zwarte Piet. Wat ben je aan, ik weet? Zo erop eens ploffen. Hij komt al heel tijd bij, hè? Oh, mag ik bukken, Piet? Mag ik bukken, Piet? Hij komt in de buurt. Mag ik bukken, Piet? Mag ik bukken, Piet? Ja, daar komt hij, daar komt hij, daar komt hij. Dag jongens. Dag Pieten. Oh, wat ben ik blij jullie te zien. Oeh, het was koud. Gaat het lukken, Piet? Heb je ook een Piet? Ja, even. Ja. Dag kinderen. Dag. Dag juf Maria. Heeft u het overleefd? Heeft de duikbril op? Ja, het was wel een barre tocht hoor. Het was een barre tocht. Bent u droog gebleven? Nou, een beetje natte voeten van het hoge gras, hè. Dat had boer Piet Homme vergeten te maaien in alle drukte natuurlijk, hè. Oh. En voor zijn glas? Dankjewel, Piet. We hebben voor Zwarte Piet natuurlijk ook een krukje, Piet. Zal ik maar gaan zitten? Ja, de kindjes zitten allemaal zo netjes. Ga jij ook maar zitten. Hoi! Hey Piet, zeg! Wat doe je nou? Ik was natuurlijk vanochtend eerst nog op Ameland. En met de veerdienst over, dat duurt soms wel eens wat lang. Soms wel eens wat te lang. Dan is er maar één manier om snel over te komen. Namelijk vanaf het vliegveld hier naartoe. Maar we hadden hier geen landingsbaan, dus ik moest wel met een parachute halverwege uitspringen. Dus ik ben uitgestapt met de parachute op de rug. 2 Pieten had ik al vooruitgestuurd. Het was een heftige landing, maar ik was op tijd in goede gezondheid. Kom maar. Kom maar Daniel, wat bij. Natuurlijk. Gaan we zingen, hè? Gaan we zingen. Heel luid, anders hoor je het te gaan. Kind komt de stoomboot uit, ga je weer. Hij brengt je klaar. Hoe humpelt zijn paardje, het nek op en neer. We zwaaien de heen en weer. Het is een ontzettend warm en hartelijk ontvangst. Dank jullie wel. Ga eens even die ramen hier van weg te hijgen. Dat denken jullie wel niet. Ja, dit wordt ook gefilmd, dus denk er maar aan. Ik zal maar oppassen jullie. Nou, gaan we hem verwijderen of niet nu? Of zijn jullie van die demonstranten of zo? Dit is nog niet de laatste school waar ik vandaag ben. En dan moet ik vanavond nog bij al die mensen thuis langs. Het is een drukke dag, maar de mooiste dag van het jaar.